In de woestijn in Amerika hellen de veeloks treien haast 130 kilometer in het uur. 129,62 kilometer om precies te wijzen. En dat is nog correct geen wereldrecord op de fiets zonder helpmiddels. Dat staat op 133,27 kilometer. En Jood zit het er al helemaal net in. Het waait flink op het dik en er moet in de wind opfietst worden. De fietser zit helemaal in de fiets, hermetisch afsletten van de boetenvraat. Maar camera's en schermpjes kan hij de dik zien. Rutjes hadden studenten er net in bouwd, want dat maakt de fiets minder aerodynamisch. Voor de recordpoging is van Friesland gekozen, omdat Rijkswaterstaat hier een lang, rechtstuk dik relatief makkelijk afsluiten kon. En dan het resultaat. 28,8 kilometer in toeren is er op zijn hutst fietst. Er stond iets meer wind dan ik had gehoopt. Daardoor ging je een beetje slingeren over de weg. En dan kan je natuurlijk niet trappen wat je wil. Dus ja, niet volle bak gegaan, maar nog steeds heel erg tevreden met het resultaat. Het is de tweede high-tech fiets die de studenten bouwt om records mee te breken. De regels is toch wel erachter komen dat dat hetgeen wat we ontwerpen net overeenkomt met wat we uiteindelijk in kan zetten. Dat er altijd wel lichte verschilletjes in zitten. En ja, dat maakt het wel lastig, maar eigenlijk heel leuk eigenlijk. Dus, wat is de volgende stap nou? Ja, de volgende stap is, we hebben in Delft nog zo'n fiets in die nog net hier al is. En daar ben we nog heel mooi aan het werk. En deze moet ik nog even goed aanmaken worden. En dan komt er misschien nog een tweede kap. En dan, die moeten we gewoon helemaal perfectioneren en optimaliseren voordat we uiteindelijk in september naar Amerika gaan.